2 doden bij verkeersongeluk in de Sluiskiltunnel. De 2 slachtoffers zaten in een tankwagen die omsloeg. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland telt de meeste buitenlandse tandartsen. En degradatie, einde van een korfbaltijdperk. Goedenavond. Bij een dodelijk ongeluk in de Sluiskiltunnel zijn vanochtend 2 doden gevallen. Aan het einde van de ochtend kantelde een tankwagen in de Noordbuis vanuit de richting Axel naar de Westerschelde-tunnel. En daarbij vielen dus 2 doden. De Noordbuis is nog steeds afgesloten voor onderzoek en bergingswerkzaamheden. En verkeer wordt al de hele dag omgeleid via de Sluiskilbrug. En bij de Sluiskiltunnel, waar het ongeluk dus heeft plaatsgevonden, daar staat verslaggever Mark van Dam. Mark, is al duidelijk wat er precies is gebeurd? Nou, dat is nog onderwerp van onderzoek. Er zijn een paar dingen die we in ieder geval al zeker weten. Het betreft een eenzijdig ongeval. Er waren geen andere auto's of vrachtwagens bij betrokken. De vrachtwagen heeft de zijkant van de tunnelbuis geraakt en is daarna op zijn kant terechtgekomen en overdwars over de tunnelbuis op de grond, op het asfalt terechtgekomen. Hoe dat precies heeft kunnen gebeuren, dat weten we nog niet. En wie zijn de slachtoffers? Het gaat om de 2 inzittenden van de vrachtwagen. Van 1 inzittende is de identiteit inmiddels bekend. Maar daar hebben we nog niet meer over gehoord, want de familie is nog niet geïnformeerd. Het tweede slachtoffer, daar is de identiteit nog niet van bekend, zo meldt de politie zojuist. En is al bekend tot hoe laat de tunnel afgesloten is? Nou, er zijn wat ontwikkelingen. We zien berger QC inmiddels staan. Er is net een veegwagen de tunnel ingegaan. Politiebusjes kwamen eruit. Dus ja, er zit schot in de zaak. Maar ga er maar gerust vanuit dat die Noordbuis de hele avond nog afgesloten is. Mark van Dam, dankjewel voor je toelichting. De kans dat je in de tandartsstoel zit en dat een tandarts boven je ziet die niet in Nederland is geboren, die is in Zeeland die kans het grootst van heel Nederland. Hier is meer dan de helft van het aantal tandartsen van buitenlandse komaf. Ze vangen voor een deel het oplopende tekort op aan tandartsen. Heeft u last van uw tanden? Op het moment niet. Heel goed. Daniela Mattia heeft een eigen praktijk in Middelburg. Ze komt uit Duitsland, maar werd verliefd op Zeeland. Mijn droom was altijd om te werken op een plek waar anderen vakantie maken. Dus dat is die plek. Ze heeft nu 5 jaar een eigen praktijk. Het was wel even wennen. Er is een andere werkcultuur. In Duitsland maken ze lange dagen, werken ze fulltime en is er ook meer sprake van hiërarchie. De tandarts is daar de baas. Hier wordt er meer gewerkt in een team. En dan is er natuurlijk nog de taal. Ik heb een cursus gevolgd, een hele goede cursus van 3 maanden intensief. En na die cursus was eigenlijk mogelijk om te spreken. En andersom, Nederlanders praten heel veel talen. Dus ze kunnen Engels, ze kunnen Duits en ze zijn heel tolerant. Tandarts Mattia is lang niet de enige die de stap heeft gezet. Zo'n 23% van alle tandartsen in Nederland heeft zijn diploma in het buitenland gehaald. Sinds 2006 is dit aantal verdrievoudigd. Zeeland scoort het hoogst van alle provincies met 54%. Het gaat dan om 82 buitenlandse tandartsen. De meeste komen uit België, 34. 11 komen er uit Portugal, nog eens 11 uit Spanje, 8 uit Duitsland, 5 uit Roemenië. En van 13 tandartsen is de herkomst niet bekend bij de Landelijke Tandartsenvereniging. Er zijn niet genoeg tandartsen opgeleid in Nederland. En er is geen andere keus. Dan moet een tandarts uit het buitenland komen om te werken. Mensen hebben kiespijn. Ja, mensen hebben kiespijn inderdaad. Ik praat erover verder met Marieke Kerklaan. Marieke, is Nederland, in dit geval dan Zeeland, dan zo'n aantrekkelijke werkplek voor buitenlandse tandartsen?
Nou, er zijn in ieder geval gunstige arbeidsvoorwaarden. Je hoorde het er al zeggen. In Duitsland, maar ook bijvoorbeeld in België, maken de tandartsen lange werkdagen. Moeten ze ook veel buiten kantoortijden bereikbaar zijn. Ja, in Nederland en in Zeeland is dat gewoon allemaal wat beter geregeld. Bijvoorbeeld de spoeddienst hier voor een groot gedeelte in Zeeland wordt ook opgevangen door aparte tandartsen. Ja, kun je dan zeggen dat het aantal buitenlandse tandartsen in Zeeland dan waarschijnlijk de komende jaren nog gaat toenemen? Ja, dat durf ik eigenlijk wel te zeggen. Kijk, de provincie hier in Zeeland en ook de tandartsen hier lobbyen al jaren voor een aparte opleiding in Rotterdam. Het idee is de opleiding dichtbij. Nou, dan blijven de tandartsen hier ook wel hangen. Nou, die opleiding die komt er voorlopig nog niet. Dus zegt de Landelijke Tandartsenvereniging ook, zet in op die buitenlandse tandartsen. Haal ze hier naartoe en zorg ook voor goede begeleiding hier. Dus dat verwacht ik zeker ook voor Zeeland. Marieke Kerklaan, dankjewel. De verdachte van een steekpartij in Rilland is een 43-jarige man uit de plaats zelf. Het incident gebeurde gisteravond rond 19:00 bij een hotel aan de Hoofdweg, waar arbeidsmigranten zijn gehuisvest. Bij het hotel troffen agenten een gewonde 37-jarige man aan, waarbij de verdachte ook meteen kon worden aangehouden. Volgens de politie vloeide het steekincident voort uit een vechtpartij. De gewonde man hoefde uiteindelijk niet mee naar het ziekenhuis. De 48-jarige vrouw uit Terneuzen, die jarenlang actief meewerkte aan het seksueel misbruiken van haar 2 dochters, moet definitief 14,5 jaar de cel in. Ze ging na eerdere veroordelingen in cassatie bij de Hoge Raad, omdat ze de straf te hoog vond. De Raad besloot de zaak niet in behandeling te nemen, omdat de eerdere rechtsgang correct is verlopen. Haar vriend uit Aardenburg, die ook in deze zaak is veroordeeld, is vorig jaar in zijn cel overleden. Mensen die spullen meenemen uit containers van de Milieustraat. Dat gebeurde altijd al wel, maar de laatste tijd loopt het volgens de Zeeuwse reinigingsdienst ZRD de spuigaten uit. Het is bijna dagelijks ergens in Zeeland wel prijs. Op Walcheren is het veel aan de hand, in Terneuzen en ook op andere milieustraten. De dieven hebben het met name gemunt op wit en bruingoed. Het zijn materialen die toch nog wat geld kunnen opleveren. En ondanks dat wij de containers vaak op slot doen, maken ze toch weer kapot. Ze knippen of slijpen hekwerken open. En dat veroorzaakt inderdaad heel veel schade die wij weer moeten herstellen, wat veel kosten met zich meebrengt. Wat uiteindelijk voor de Zeeuwse reinigingsdienst, maar ook voor de Zeeuwse burger kostenverhogend werkt. Het is buitengewoon vervelend, ook heel frustrerend. Wij hebben eigen onderhoudsmensen die de reparaties aan de hekwerken zelf doen. En het gebeurt soms dat ze vandaag iets repareren wat morgen dus weer kapot blijkt te zijn. Dus je hebt soms het gevoel dat je bijna voor niks bezig bent. Inmiddels zijn er nieuwe hekken en camera's geplaatst en de ZRD heeft afspraken gemaakt met de politie. Wij doen zoveel mogelijk melding of aangifte van inbraken. Dat betekent dat het inderdaad onder de aandacht is van de politie. Wij hopen, en dat doen ze ook met een aantal meldingen, dat ze toch vaker surveilleren op de terreinen waar het nodig is. 10 jaar hebben de korfballers van Top het volgehouden op het tweede niveau van Nederland. Maar afgelopen zaterdag degradeerden ze 2 dagen nadat de trainers Edwin Kopolse en Corné Bezemer bekend maakten aan het einde van het seizoen te vertrekken. In meerdere opzichten is het in Arnhemuiden dus het einde van een tijdperk. Top Arnhemuiden won zaterdag voor de 2e keer dit seizoen en dat was de reden voor een bescheiden feestje. Maar het bleek niet genoeg om in de Korfbal League 2 te blijven. Doordat een concurrent ook won, viel het doek al na 14 van de 18 speelrondes. We hebben een lastige competitie. We zitten er vaak wel gedeeltes van de wedstrijd dichtbij, maar het niveauverschil is toch wel groot. Ik denk dat Top heel veel goede spelers nog steeds heeft. Maar we hebben jaren kunnen teren op een gouden lichting. De afgelopen 10 jaar. Maar je ziet nu dat langzaam toch wat is weggebrokkeld. Dat je toch moet inleveren. En op dit niveau korfballen, dat vergt behoorlijk veel. En je ziet nu dat dat dan toch iets te weinig is. Met die gouden lichting haalde Top 9 jaar geleden bijna de Korfbal League, het Walhalla op korfbalgebied. De ploeg speelde in Papendrecht de hoofdklassefinale, wat het hoogtepunt is in de clubgeschiedenis, maar verloor die. Inmiddels zijn 6 van de basisspelers van toen gestopt. Jurgen Jansen is nog één van de 2 die overgebleven zijn. Natuurlijk de laatste 10, 11 jaar op redelijk hoog niveau gespeeld. De laatste jaren stoppen elke keer mensen waarmee ik eigenlijk seizoenenlang heb gespeeld. Ja, en dan zie je toch dat het eventjes aanpoten is om die kwaliteiten weer op niveau te krijgen. En dat gaat gewoon even tijd kosten.
En dan stoppen aan het einde van het seizoen ook nog eens de 2 trainers. Corné Bezemer en Edwin Kopolse. Ik denk dat het met 6 jaar wel een keer tijd is. En het is ook wel een behoorlijke job. En ik doe het nu een jaar of 20. Dus, en niet alles aaneengesloten, maar wel heel veel. Dus, en ik denk dat het ook gewoon goed is uiteindelijk voor de club. Persoonlijk vind ik het heel jammer. Ik heb een goede band met allebei. Maar goed, Edwin zit er natuurlijk ook al een aantal jaar. En de groep geeft aan vernieuwing toe te zijn. Er komen veel mensen door de laatste tijd, er zijn er wat gestopt. Dus op naar nieuwe trainers. En dan is natuurlijk de vraag, kan Top dan ook weer snel terugkeren in de Korfbal League 2? Ja, daar gaan we natuurlijk wel voor. We zijn wel gewoon de hoogspelende club van Zeeland nog en daar willen we gewoon blijven. Je hebt een aantal sterkhouders die natuurlijk al een aantal jaar geleden, per jaar stoppen er een aantal. En dan moet je weer gaan bouwen en dan gaan we zien of het volgend jaar genoeg is. Ik verwacht wel dat Top in het linkerrijtje moet kunnen eindigen, maar ik denk niet dat het een 1-2'tje is. Dat je even terugkomt op dit niveau. En ik denk dat je daar iets meer tijd voor moet nemen. Het was een regenachtige dag vandaag in Zeeland. Maar met temperaturen tussen de 11 en de 13 graden was het niet echt koud. Ook de komende dagen zijn regenachtig. Het wordt ook wel weer wat kouder. Straks krijgt u in ieder geval een uitgebreid weerbericht. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, onze app en de socials. Lees daar het bericht over clustervliegen. De Oostkerk in Middelburg kampt ieder jaar met zo'n vliegenplaag die steeds erger lijkt te worden. En verslaggeefster Simone Gideonsen die nam daar polshoogte. En tot zover deze Zeeland nu. Nog een hele fijne maandagavond.